Een politieman heeft zaterdagavond zijn broer met zijn dienstwapen neergeschoten. Het voorval had plaats aan de Wanenstraat in het resort Flora. Het slachtoffer Sergio Kortstam is in het hoofd geraakt en liet ter plaatse het leven. Hij was lid van de Centrale Inlichtingen en Veiligheidsdienst, CIVD. De broers hadden een ruzie met elkaar die uit de hand is gelopen. Het ontzielde lichaam van Kortstam is in beslag genomen voor obductie. De zaak wordt onderzocht door de politie en de militaire politie.